En Mordecai zei van nee, ik zal mij niet neerbuigen. En ik zal ook niemand aanbidden. En als je ook in het land van Daniel kijkt, in Babylon, gaven ze de Babyloniërs. En de Bijbel zegt dat elke moment dat er een trompet was, dat er getrommeld werd, moest er iedereen naar buiten komen om zich neer te buigen. Maar Daniel zei, ik de Joden zal sterven. Ik zal voor niemand buigen. En Mordecai die bewees dat. En vanaf het moment dat hij weigerde om te buigen, hadden zij een vergadering georganiseerd. Dat ze hem moesten opvangen en alle Joden voor één iemand die weigerde om zich neer te buigen. Halleluja. En Mordecai zei, ik moet Esther ontmoeten. Maar hoe zal ik dat doen? Want ik heb geen recht om het koninklijke paleis in te treden. Maar laat mij alleen door deze hal lopen. Ik zal wel iemand tegenkomen die ik zal sturen. En vandaag zie je dat er een splitsing is in de kerk. En ieder heeft zijn eigen groepje in de kerk. En ieder met zijn eigen plekje. En ieder met zijn eigen groepje. Maar hier zien wij dat zij in de eenheid waren. Mordecai die stuurde die boodschap en Esther die gaf het weer terug. En ze brachten de boodschap bij Esther. We hebben Mordecai buiten gezien. En hij heeft helemaal zand over zichzelf heen gegooid. En de tijd van vroeger als ze een probleem hadden, moesten ze zand over zichzelf heen. En die leert ons dat wij ons moeten parfumeren. Kleed je maar aan. Zet een geurtje op. Het heeft geen nut. Maar het is dat je een probleem hebt. Maar het is alleen tussen jou en de Heer. Amen. En ze brachten de boodschap bij Esther. En ze zeiden dat Mordecai gezien. Hij heeft ook maar ik moest hem vragen, wat is het probleem? En Mordecai en die zei van Esther, als je doorgaat met je leven ik weet waarom je bij koninkrijk bent. Besef je waarom je daar bent, Esther? Als jij gered bent en wij allen zullen sterven, zou je onbekend zijn. Maar vandaag is dat hier. Als minstens één Christus sterft, dan zijn wij allemaal verheugd daarover. Laten we in de eenheid zijn. Laten we in de eenheid zijn. En Esther zei, we gaan tijd winnen, maar ik raad jullie aan om echt in te lezen. Dus we kunnen niet echt in de diepte treden. En Mordecai zei van, vraag jullie eens Esther. Als wij allen in dit land alle Joden sterven, zal zij ondanks dat blij zijn als ze overblijft? Zal zij dan ook gered worden uiteindelijk? En toen Esther dat hoorde, raakte ze best wel. Haar hart deed zeer. En ze dacht van, dus wat er buiten gebeurt is heel erg. Wat er buiten gebeurt is erg. En Mordecai en zegt tegen hem, omdat ze mij niet roepen door de koning, 3 maanden lang roepen ze mij niet. Maar ik heb de beslissing genomen. Ga tegen Mordecai zeggen dat ze voor mij moeten vasten. Dat ze voor mij moeten vasten. En wie zal voor zijn land vasten? Kan die voor Argentinië vasten? Zijn die in het koninklijke paleis zijn?
Omdat je aan het bidden bent. Maar misschien God je dat je ook jouw familie kan redden. Dat je jouw familie kan redden. Je hebt het huwelijk gedaan. Je bent naar Europa gekomen. En dan begin je op te mompelen. Misschien dat je naar Europa komt en dat je jouw familie kan redden. Zodat je jouw familie kan steunen. Maar vanaf het moment dat je gaat trouwen bent, dan vergeet je alles. Maar de Bijbel zegt tegen ons hier dat Esther, toen ze al die woorden hoorden, wachtte ze niet meer. Ter plekke toen ze zeiden ze van, we hebben geen tijd om op te staan. Ze keken niet dat er mannen daar omheen waren. En ze hadden gezegd, stop op, laten we snel weggaan. De vrouwen. Laten wij opstaan. Laten wij opstaan. En Esther zei van, vasten jullie voor mij 3 dagen lang. 3 nachten. Ik zal ook vasten. Met de bewakers hier. Mama. Het is alleen God die dat voor ons kan doen. Ik ken geen familie. Ik heb die familie dan wel zijn voor zijn vasten. Ik ben jouw dienares, maar je bent mijn kind niet. Je bent mijn familie ook niet. Maar ze zeggen dat ik en al mijn wakers, mijn wachters, zullen wij vasten. En wanneer wij zullen vasten, ik zal opstaan. Willen of niet, ik zal gaan. Want ik zal gaan. Signature. Een teken. Mama. Wanneer de tijd je opgegeven is, ga niet zitten, maar sta op. Wacht niet en zeg niet net van ja, morgen is ook een dag. Of overmorgen is ook een dag. Nee. Je moet het tijd vinden. Kan wij zo zeggen. En die zegt dat je de tijd moet winnen. We zijn nu op een tijd dat we we weten niet wanneer jij zal zijn. Wanneer jij zal zijn. En je zegt ik zal morgen beginnen. Gegeven vandaag. De tijd is jou gegeven vandaag. Morgen niet. En ze zei niet van laat me even zitten en denken. Dat zei ze niet. Ze zei niet van laat me zitten. Ter plekke dat zij het woord kreeg. Zei ze van laten jullie vasten en ik zal ook vasten. De Bijbel zegt dat de eenheid naar kracht toe leidt. De eenheid maakt sterk. En de kerk van de Heer die sleept die sterk. Omdat de eenheid daar ontbreekt. Laten ieder even zijn gemeente even checken. Esther kan ook zeggen van laat jullie maar ik zal vasten met mijn wachters. En ik zal gaan laten. Maar ze zei van laten jullie vasten voor mij. Kerk van God, laten we in de eenheid zijn. Laten we in de eenheid zijn. De Bijbel zegt dat de eenheid sterk maakt. De eenheid maakt sterk. En Esther zei alleen vandaag. Ik zal in vasten en in gebed treden. Al roept hij me nooit. Al kijkt hij nooit naar me. Want er waren bevelen. Dat als je niet geroepen wordt, dat je niet in het raam mag lopen. Maar er zijn bepaalde gebeden.
Maar dat is heel niet zeggen, maar ik ben er niet in het moment gekomen om met de Heer te praten. En omdat ze dat alle Joden moesten sterven. Maar die vergaat dat de koning der Joden daar was. Misschien vergeet je het ook. Wanneer je aan het zingen was, zei de Heer tegen hem, ja, tegen je te zeggen. In de positie dat je nu bent, dat is niet de positie dat je nu wil treffen. Je hebt een hoge positie. En ik zag je heel erg hoog. Maar vrees niet op. Wandel in het vrezen des Heeren. Als je altijd aan gebroken is, kon een gift aan geven. Want de Heer zal je zegenen. Als je in de vrees des Heeren wandelt. Zo spreekt de Heer. Halleluja. Zambe. Azan Zambe. Oh ja, buka kama mi ba barrière. God is op God die barrières breekt. Deze barrières hebben gelegd waarom je niet los kunt gaan. God is in staat om deze allen te verbreken. Maar er is alleen één ding die al deze barrières kan breken. Er is maar één ding die al deze barrières kan breken. Dat is het verhaal tussen jij en de Heer. Het gesprek tussen jij en de Heer. Hoe praat jij met de Heer? En Esther kwam en zei van barrière. Ik ken jou zo niet kennen. Ik ken wie ik ben. Ik geloof dan bij je. De barrière, die zal nu neergaan. En zo begon zij te bidden. Derde dag. Zij ze willen of niet. Vandaag. Vandaag. Wat had u nog een keer gezegd? Vandaag is mijn dag. Vandaag is jouw dag. De barrières zullen neervallen. En ik ben een Esther in het midden van het volk. Waar ze een barrière hadden geplaatst. Die ik heb gebroken, die ik heb gebroken. Die ik heb gebroken. En Esther treden in gebed en kwam eruit. En zei van vandaag. En de Bijbel zegt dat toen de koning haar zag was, hij begon te trillen. En ik vroeg van Esther, wat is het probleem? Het staat
Er was een wet die opgesteld dat niemand kon zien. En morgen weet je misschien waarom de Heer jou hier heeft geplaatst? Esther a compris le temps. Esther begreep dat. Non, si je périrais, est-ce que y aura un problème? Non, si je périrais. Spreek je wel tot de Heer van Ou bien quand on a jeu à diable. Of leid je dans la réalité à poto. van de duivel. Of Nous cantons en votre bota. Om een papier te krijgen, dan zegt ze. Sois athée, on a déclaré moi là. Ik moet dan een kind met iemand krijgen. Si je périrais. Je périrais. Mouton, mais moi qui m'a envoyé, habille là où seront les points de vos pieds. Je vous les donne. Est-ce qu'il y aura un problème si je périrais? Dans nos vivre en difficulté. Amana telemelio. Nous autres qui m'ont espace in Okendeli. Lieni nous s'est retrouvés. Est-ce qu'on comprend que c'est le temps parce que nous sommes Esther a le bien. On lui ça m'a dossier de faute en prière. Si je périrais, n'est qu'au contre à wapi. Sur un man à télémi la finale. Wat ga je doen als een man in jouw leven staat? Sur un man à télémi la finale yo. Er is een man in jouw leven. Al deze problemen worden mij Tout est capable. On est tous au la maramone. weer in de wereld teruggaan. Nga mazai na mababilo boto nous autres quand on a clair. Maintenant na yipi pas yeso ko si matin man passe à télémi. Ah, En de wereld was een man er en non. ik in de Christus. Avant, si je périrais comme Esther. Le temps est arrivé. De tijd is Bonjour, aangebroken. vivre le temps. In welke tijd leef jij? Voilà, la personne sur télé, ma maman, bon, c'est vrai. En onze kinderen zullen opstaan. Je wil vivre het temps om te zien. In welke tijd leef jij? Aman a télémi na vie na yo. Een man staat misschien in jouw leven. On suis positionné. Welke positie neem jij dan? Mon thème nous est témoin. Jouw hart is een getuige. Tant que je vivre, on a difficulté. Tijd dat je nu Il y a un problème. van problemen. Wat doe jij in al deze Maman a dit si son Esther a contact prière. Prière est toujours l'efficacité. Ma vie prière est pour la gâter. gebed roest nooit. Lukan Zambata la contactonné. C'est la parole de Dieu. Dit is het woord van God. Cherche l'éternel pendant qu'il se trouve. Zoek de Heer. Nous attendons sur le service, ça sera trop tard. Wanneer ik zoek je, wanneer het te laat zal worden. Le temps est arrivé. De tijd is aangebroken. Tot télémi. Laten wij opstaan. Voilà, ma, la soirée, ça, qu'on y est.